Een heel gevoelig nummer, weer van u gaat nog een Sjweiermam. Steek eens de hand op, ja dat doe ik ook. Maar ik doe ook zo'n korte iets over de Sjweiermam. Ik korte wel, ik geloof voor ons. Dus wat moet ze doen met de Sjweiermam zo op de graaf komt? Dus, met die Sjweiermam zo op de, wat moet ze dan doen? Nog een keer schessen! Ik vind ze eigenlijk. Dat vond ze goed. Wat gebeurt ze samen met die Sjweiermam? Ik voelde me gestoord. Ik boven de deur aangestampt. En hoe zal ik nog Sjweiermam? Sjweiermam die pakken, Sjweiermam die slaan. Sjweiermam is lekker in de slaan. Sjweiermam is frieten, Sjweiermam is twit. Had en nog een Sjweiermam. Dat brengt je nog een schip. Sjweiermam die pakken, Sjweiermam die slaan. Sjweiermam is lekker in de slaan. Sjweiermam is frieten, Sjweiermam is twit. Had en nog een Sjweiermam. Dat brengt je nog een schip. Sjweiermam is leeuwens in de koel. Die wollen mensen door, komt de koel spiergoed. Zo kan je maar wat dingen, dat is er nog zo dik. Nu smaken we wel messen, die Sjweiermam is dik. Sjweiermam die pakken, Sjweiermam die staan. Sjweiermam is lekker, in de hippe slaan. Sjweiermam met frieten, Sjweiermam met spik. Maar en er nog een Sjweiermam. Dat ik je nog eens met. Sjweiermam die pakken, Sjweiermam die slaan. Sjweiermam is lekker, in de hippe slaan. Sjweiermam met frieten, Sjweiermam met spik. Maar en er nog een Sjweiermam. Dat ik je nog eens met. Sjweiermam die pakken, Sjweiermam die slaan. Sjweiermam is lekker, in de hippe slaan. Sjweiermam met frieten, Sjweiermam met spik. Maar en er nog een Sjweiermam.